Wat zit daar achter de deur? Er zijn vier deuren achter mij. Er is een rode deur. Een gele deur. Een groene deur. En een blauwe deur. Klop, klop. Doe de rode deur maar open, Nijntje. Van wie is dat rode gezicht? De rode appel rolt naar buiten. En de rode wortel springt naar buiten. En het rode lieve heersbeestje vliegt weg. Zijn er nog meer rode dingen? Ja, de rode brandweerauto rijdt ook naar buiten. Klop, klop. Doe de gele deur maar open, Nijntje. Nijntje doet de gele deur open en de gele giraf kijkt om de hoek. Hoi, Nijntje. De gele banaan glijdt voorbij. En de gele kuikentjes trippelen naar buiten. Oh, wat zijn ze lief. Hé, een geel gezicht. Wie ben jij? Hallo, Nijntje. Ik zie het al. Dag, meneer Leeuw. Klop, klop. Doe de groene deur maar open, Nijntje. Nijntje doet de groene deur open en een groene schildpad kruipt naar buiten. En daar heb je mama Kikker met haar groene baby. Ze springen over de drempel. Er waaien groene blaadjes voorbij. Oei, oei. Zijn er nog meer groene dingen? Kan de deur weer dicht? Wacht, wacht. Ah, de groene rups is de laatste. Klop, klop. Nijntje, maak de blauwe deur ook maar open alsjeblieft. Hier ga ik even naar binnen. Achter de blauwe deur zie ik sterren in de donkerblauwe lucht. Twinkel, twinkel. Er is een grote blauwe zee. Met blauwe vissen. Plup, plup. En in de lucht vliegen blauwe vogels. Vaders auto is ook blauw. Leuk, hè? We gaan een stukje rijden. Tot ziens. Verstoppertje spelen. Boris en Barbara vinden verstoppertje spelen heel erg leuk. Boris telt af. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waar heeft Barbara zich verstopt? Aha, daar zit iemand. Wie is dat?
Ik ben een zebra. Er zit iemand achter de bomen. Wie is dat? Wie ben jij? Ik ben een olifant. Maar waar heeft Barbara zich verstopt? Barbara niet. Hè? Oh nee, jij bent een jong hondje, een puppy. Iemand verstopt zich achter de bosjes. Wie is dat? Ik ben een leeuw. Ik zie het. U bent meneer Leeuw. Kijk, iemand verstopt zich onder die paraplu. Wie is dat? Zou dat Barbara zijn? Hi, ik ben een aap. Waar heeft Barbara zich nou verstopt? Ik ben zo moe. Even uitrusten. Hey, is dat echt? Ja, ik zie je. Joehoe, Barbara, ik heb je gevonden. Verstoppertje spelen is heel erg leuk. Helemaal anders. Snik, snik, ik ben verdwaald. Snik, snik. Waar is iedereen? Daar, daar zijn ze. Nu ben ik weer blij. Maar ik ben anders. Ik heb een andere kleur. Daar zijn ze. Maar ik ben anders. Ik heb nog steeds een andere kleur. Nu is het goed. Zwem, zwem. Maar deze vissen zijn veel groter dan ik. Waar is iedereen? Ah, daar zijn ze. Zwem, zwem. Zwem, zwem.
Maar deze zijn veel kleiner dan ik. Nu heb ik ze gevonden. Oh nee, deze vissen hebben streepjes. Oh, wat nu? Waar zijn ze naartoe? Ah, daar is een boot. Ik vraag het aan de matroos. Ik ben mijn vriendjes kwijt. Weet jij waar ze zijn? Ik weet het niet. Vraag het maar aan de pinguïns. Hebben jullie mijn vriendjes gezien? Ze zien er net zo uit als ik. Nee, we hebben ze niet gezien. Vraag het maar aan de walvis. Walvis, weet jij waar mijn vriendjes zijn? Nee, ik weet het echt niet. Jammer, hè. Snif, snif. Waar zijn ze nou naartoe? Ik ben moe. Ik wil slapen. Hoera! Daar zijn ze. Ze zien er net zo uit als ik. Gelukkig. En we zwemmen nog lang en gelukkig. Hetzelfde of verschillend. Wij zijn twee jongens. We hebben alle twee dezelfde trui. We zijn allebei even groot. Kijk maar. En onze hoedjes? Alle twee anders. We houden ook alle twee van een andere sport. Ik hou van skiën. En ik vind schaatsen leuk. Allebei iets anders. Samen vliegeren, dat vinden we leuk. Onze vliegers zijn alle twee hetzelfde. Hè, regen. Twee paraplu's. Eén zwarte en één blauwe. Allebei anders. We schrijven samen brieven. De brieven en de enveloppen zijn alle twee hetzelfde.
Als ik later groot ben, word ik matroos. En ik word brandweerman. We willen alle twee iets anders worden later. We wonen in hetzelfde huis. En we hebben dezelfde mama. We zijn een tweeling. Kijk maar. En Boris Beer, kijk ook Betje is er weer.